What if I told you that I love you? Would you tell me that you love me back? What if I told you that I die beat miss van you? alles vast. Would you Oh, tell die me broertje that aan you mijn kool miss of vanaf me? Look at this be What if I crazy. te horen wil je op die beat of vanaf het jump. Would you tell me that you need me? If I told you what you Dat is op die jongens toch. would you believe me? Right man, What right. if I told you that I Bakkat in de zee van die jelle lijkt zijn fake vrienden. Dan krijgt ze hij moties dat gewoon net van skinnen. In dit gebied alles binnen en hij vrienden kringen. Ik heb net niet zo een beetje raken mannen. Je zal zien wanneer een behoor recht aan nodig heeft. En dan krijgt zij die broers met kom met zijn fokkoleet. De vrouwen wie kutten, zo check ik waar je zijn ik. Wat zie je me gewoon? Oké, pit bakkat in de zee van die jelle lijkt zijn fake vrienden. Dan krijgt ze hij moties dat gewoon net van skinnen. In dit gebied alles binnen en hij vrienden kringen. Ik heb net niet zo een beetje raken mannen. Je zal zien wanneer een behoor recht aan nodig heeft. En dan krijgt zij die broers met kom met zijn fokkoleet. De vrouwen wie kutten, zo check ik waar je zijn ik. Wat zie je me gewoon? Oké, pit, als ik killen bouw van Owens, money. Daar willen we mij vertellen wanneer ik daarvoor kon doen niet. Toen check ik aan maas, maar toen zullen Owens, money loopie. Toen check ik Owens, hele kan hij elkaar te verdoen niet. Moet die vergiet van mijn namen zijn kutters. Zo uit zij rape je beats aan met toppen. Vang jullie wat ik zie of rape ik een cirkel. Denk je ik maak het joke of als die is ja, wakkat is die van ik weet ik rip aan ons op pinnen. Wakkat is die van ik weet de moedje like een skinnen. Ik weet als ik rip waar rip ik aan op die beat. Wakkat is die van ik weet ik get een nou hier. Ik weet ik wil niks eindelijk voor jou zien nie. Maar je moet verstaan, die kind wil jou heen nie. Omdat ik nu dit zie, lijkt het zeer kwaad. Maar je moet verstaan, je kan me fokken maar. Wakkat in de zee van die jelle lijkt zijn fake vrienden. Dan krijgt ze hij moties wat gewoon net van skinnen. In dit gebied nu alles binnen en hij vrienden kringen. Ik heb net niet zo een beetje raken mannen. Je zal zien wanneer een behoor recht aan nodig heeft. En dan krijgt zij die broers wat kom met zijn fokkoleet. De vrouwen wie kutten, zo check ik waar je zijn ik. Wat zie je me gewoon? Oké, bitch.